Een paar jaar geleden hebben we een leuke serie gemaakt van De Verzamelaar. Maar hoe zou het nu met deze mensen zijn? Zijn ze nog steeds met hun verzameling bezig? Wijk TV De Valuwe gaat even terug naar De Verzamelaar. En daar zijn we weer. Terug bij De Verzamelaar. In 2018 waren wij bij Henk. En Henk spaart pennen. Wij ook natuurlijk, maar wij zijn heel benieuwd hoe het met de pennenverzameling van Henk is gegaan. Henk, 5 jaar geleden waren wij hier. Hoe is het met jou? Verzamel jij nog steeds pennen? Ik verzamel nog steeds pennen en ik heb momenteel heb ik een dikke 10.000 pennen heb ik in mijn verzameling. Een dikke 10.000. Toen wij hier waren eind 2018 had je er 7714. Precies. Dus je bent wel heel hard vooruit gegaan. Ja, dat klopt. Maar dat heeft ook misschien een andere reden. Als er ergens met een beurs of zo, dan doe ik vragen van, mag ik die pennen meenemen? Maar toch, in 5 jaar tijd ruim 3000 pennen erbij. Dat is toch wel heel veel, hè? Dat is uitzonderlijk. Maar daar kan ik een heel mooi verhaaltje bij vertellen. Nou, doe eens. Voor 3-4 jaar geleden is er in Haps is er een kofferbakverkoop aan huis. En toen heb ik bij iemand heb ik een briefje achtergelaten met naam, adres en telefoonnummer. En die heeft gegeven moment, hij zei ik weet wel iemand, maar hij doet ze nog niet weg. Mm-hmm. En helaas, dit jaar is de goede man overleden. Ja. En toen belde die mevrouw, die belde op van heb jij nog interesse in pennen? Toen zei ik zeg ja. En maar het zijn er wel heel erg veel. En toen zei zij van dat zijn 10 dozen. 10 dozen met pennen? 10 dozen met pennen, met opdruk en ja. Ja. En ik vermoed dat ik nog een kleine 2 à 3000 pennen nog moet notuleren. Nog uitzoeken van dat verzameling? Dat is allemaal al uitgezocht. Okay. Alleen moet ik het dan notuleren. Dus, maar die meneer die ons helaas is ontvallen, die had zoveel pennen die jij nog niet had? Ik denk dat ik ongeveer een 75% van de pennen niet had. Zo. Nou ja, zo'n flinke erfenis, als ik het zo mag noemen, ja. Dat krijg je natuurlijk niet iedere dag. Dus dat is hartstikke mooi werk voor jou. Dat is niet helemaal waar. Nee, jij krijgt zoiets vaker? Ik krijg vaker, want toen mijn vader 90 is geworden, toen belde een nicht, en daar de man van, die belde op, die had nog 2 hele grote bananendozen. En er waren dik 2000 pennen, dus... Aha, dus jij hebt wel heel veel erfstukken inmiddels. Ja, ik heb heel veel erfstukken. Ja. En is er nu in de tussentijd, Henk, heb je ook wel eens gewoon nog pennen in je brievenbus gevonden? Van mensen die de uitzending hadden gezien, zo van nou, hier heb je ze? Helaas niet. Dat had ik eigenlijk wel verwacht. En ik krijg zo af en toe wel eens een telefoontje van, ook bij wijze richting Eindhoven. Dus die hebben ook de uitzending gezien en... Ja, die zeggen van, ja, ik zeg, stuur ze dan maar op. En dan krijgen ze, evengoed krijgen ze het geld wat ze aan spenderen om, wat ze... Aborto kosten. Ja, dan krijgen ze terug van mij. Dus ja. Zo eerlijk ben ik dan ook. Ja. Je hebt in de tussentijd wel het een en ander veranderd, zie ik. Want toen wij hier 5 jaar geleden waren, zaten al jouw pennen netjes op een kartonnetjes. Maar nu zie ik van die fancy bakjes. Dat bevalt beter? Ja. Het is ook makkelijker om te opzoeken. Dus als ik denk van, die pen die heb ik. Dan kijk ik in het boek, waar ik dan genoteerd heb. Ja. En dan zie ik, daar staat dat nummer, die kleur. En dan is een gegeven moment, dan kijk ik nou in het bakje wat zit. Dus, ja. Makkelijker terugzoeken voor jezelf. Ja, helemaal makkelijker. Ja. En Henk, wat denk je? Ga je nog 5 jaar door met deze verzameling? Of misschien nog langer, of zeg je van, ik ben klaar met die pennen? Nee, absoluut niet. Want ik heb een verzameling en je moet niet halverwege stoppen om te zeggen van,
het is een verzameling. Ik stop er maar mee. Nee, bij mij is het echt van het verzamelen zelf. Ja. Jij blijft nog lekker doorgaan. Zeker weten. Dus, nog een keer, iedereen die jouw brievenbus weet te vinden met pennen, die kan ze erin gooien of jou even bellen. Ja, het is hartstikke mooi als ze daar een gegeven moment doen. Schijnbaar komen ze toch ooit bij jou terecht, zie ik, in die dozen die je nog moet noteren. En nou ja, deze, kijk ze maar even na. Ja, het is, als je een dikke 10.000 pennen hebt, dan is het van extra goed nakijken. Ja. Maar ik heb er heel veel van niet, dus allemaal niet. Dus. Allemaal niet? Nee. Yes! Nou, wij zijn de winnaar van de dag. Wij hebben gezorgd dat Henk weer een pen of 10 erbij heeft. Ja. Dus jij blijft gewoon aan het werk? Ik blijf aan het werk en ik vind het gewoon geweldig om te doen. Ook als ik bijvoorbeeld eventjes niks te doen heb, dan ga ik in de pennen duiken. En dan komt een keer de pennen een keer leeg, hè. Maar ja, er komen weer altijd nieuwe pennen bij. Dus, ja, zo zie je hem alweer. Ja. Nou goed, ik merk het, jouw verzameling stopt nog steeds niet. Wie weet, misschien komen wij over 5 jaar nog wel een keertje terug om te kijken hoe het met je is. Dankjewel voor je tijd. Oké, dankjewel. En bedankt voor het interview.